Hoi allemaal, mijn naam is Merit en ik ga jullie vandaag laten zien hoe je een Jan in de zak maakt. Dat is een oud gerecht dat onze overgrootouders ook al aten, zo'n 400 jaar geleden. Hoe ik dat weet, dat ga ik jullie laten zien in mijn lab. Ik hou niet alleen van koken, maar ik ben ook archeoloog. En als archeobotanist, iemand die kijkt naar plantenresten in archeologische contexten, probeer ik de dagelijkse maaltijd van de vroegmoderne stedeling te reconstrueren. Ik wil weten wat men vroeger at in de 16e tot 18e eeuw. En dat doe ik door te kijken naar de plantenresten die ik vind in beerputten en naar de ingrediënten in kookboeken. Wat heb je allemaal nodig om een Jan in de zak te maken? Vijgen, pruimen, abrikoos, krenten, brood, specerijen zoals saffraan, kaneel, kruidnagel en nootmuskaat, foelie, eieren, drank, boter en suiker. Als archeobotanist kijken we naar de plantenresten die we aantreffen bij archeologische opgravingen. Dat houdt in dat we kijken naar de vegetatie, de wilde planten die er groeiden en hoe mensen daarmee omgingen, en naar de voedseleconomie. Wat werd er lokaal verbouwd, wat werd er verhandeld, wat aten ze? In Nederland blijven organische resten vrij goed bewaard. Bij archeologische opgravingen is de grondwaterspiegel vaak hoog, waardoor er geen afbraak heeft plaatsgevonden. Plantenresten vind je in bijna elke archeologische opgraving en in heel veel verschillende contexten. Voor mijn onderzoek kijk ik graag naar beerputten, omdat ik wil weten wat mensen aten en daar is het in uitgescheiden. Voor het maken van de Jan in de zak gaan we eerst beginnen met het kleinsnijden van het fruit. Eén vijg kan wel zo'n 700 pitjes hebben, zoals je hier ziet. En die knisperen lekker als je ze aan het eten bent. En al die pitjes vinden wij ook terug in de beerputten. Dus we weten dat ze graag vijg aten. Wat je dan gaat doen, altijd lekker, is een scheut alcohol. Dus even goed mengen. Vroeger hadden ze broodsuiker, kegels met suiker waar ze het dan vanaf raspten. Of fijn maalden in de vijzel. En dan had je suiker. Fijn malen. Zo. En weer mengen. Nou gaan we de eieren loskloppen en de boter klein snijden en mengen met het brood. Nou, je gooit een beetje erin. Ik pak even een houten lepel en dan ga ik het gewoon mee mengen. Ik gooi het fruit erbij. Goed leegschrapen, want alle smaak zit erbij in. En dan gooi je het mengsel er gewoon op. Punten bij elkaar vouwen. Nou, je ziet dat het echt een goede massa is geworden. Dan ga je hem koken voor 4 uur. Dat is een Jan in de zak. Plantenresten uit beerputten vertellen helaas niet het hele verhaal. Zaden en vruchten blijven goed bewaard, maar het zijn vaak de kruiden, specerijen en groentes die wekere plantendelen hebben of fijn gemalen worden, waardoor we ze niet meer terugvinden. Om dat beeld compleet te maken, gebruik ik daarom ingrediënten die in kookboeken zijn opgesomd. Dat laat beter zien wat mensen allemaal voorhanden hadden en dus mogelijk aten tijdens de dagelijkse maaltijd. En dit is de broodpudding zoals die er uiteindelijk uit komt te zien. Het recept ervoor vind je bij deze video en op www.potgrond.nl. En dan wens ik je alvast veel kookplezier en een fijne kerst.